Dus nou is er niet direct een club die zegt, we gaan die Henk de Jong nemen als hoofdtrainer. Nee. Dus voor hem zou heel handig zijn, bij een beetje club met aanzien, assistent. En van daaruit weer terug. Je carrière weer terugbuigen. Ja. Tik je hem direct zo hoor? Ja, want ik ga juist met hem praten. En het enige wat hij voor toekomstplan heeft, concreet, is dat er bij eens naar Marco Borsato gaat met een vrouw. Ja, Ja, dat vind ik ook en weer dat- zo. Wat, nee, daar krijg dat je is- jeuk van, en dat van is dat waar, soort dat is teksten. speelt niks op Dat dit is wel moment. een goed idee, want Ja, ik er hoorde speelt vandaag dat er onderzoek was dat stelletjes die naar muziek luisteren, dat de liefde positief beïnvloedt. Dus misschien heeft hij dat onderzoek. Maar goed, dat Dat hangt, dat hangt wel van de muziek af, Bos. Ja, dat is waar. Absoluut. Ja, Marco Borsato. Afschuw. Het is maar een verschil. Maar als Bochum nou promoveert, stel, het kan. Het is in vijfde, dus ik ken nog. Ik bedoel, extra assistent erbij, Henk de Jong naar Bochum, lekker met Verbeek. Nou, jongen, In de Bundesliga. Het zijn tuurlijk. wel echte vrienden van elkaar. Nou, Verbeek en dat Henk de Jong. is toch volle beter dan bij wie spreken nou, neem maar wat, FC Emmen of Go Ahead Eagles. Nou, Go Ahead Eagles, dat Go past Ahead echt Eagles wel is bij hij hem. ook in Past wel beeld, bij hè? hem, Go Ahead is die in beeld, ja. Ja, dat binnen geruchten. Past wel bij hem. Nou. Ja, Dus dat zou een hele goede zijn voor Henk de Jong. oké. Ja. Die Maar- gaan... Ja, naar Duitsland of naar Go Ahead Eagles? Nee, gewoon Duitsland. Duitsland. Even in Nederland weghouden. Ja, en dan verheug ik me er nog op dat Verbeek dan een keer afwezig is en dan Henk de Jong een Ja, presseconferentie. dan in de Olympia en dan in München, in de Allianz dat Arena. lijkt me mooi. Naast Ancelotti. Naast Ancelotti. Ancelotti en Dat Henk zou de Jong. toch mijn droombeeld zijn. Man, Kom op. man. Ja. Want jullie hebben ook nog in het ver verleden